De mooiste portretten ontstaan door het creëren van verhalen op basis van je dromen, gevoelens en emoties. De oude meesters deden dit al in klassieke portretten. Martine Brand past deze klassieke stijl ook toe in haar olieverfschilderijen, maar dan met een moderne touch. Martine Brand vertelt ons hier zelf meer over. De oude meesters inspireren mij, omdat boeken van de oude meesters zoals Caravaggio, Rembrandt, Titiaan bij mijn oma op tafel lagen en mijn oma schilderde. En als kind zat ik met haar te schilderen. En dan zag je de clair-obscur belichting. Dat is de belichting van één kant, waardoor iets heel erg dramatisch wordt. En ook bijvoorbeeld zo'n oorbel die in meerdere lagen een glans krijgt. Ja, dat is net alsof het glinstert, alsof het echt een parel is of echt metaal of echt goud. Ja, dat vond ik prachtig als kind. Ik heb ervoor gekozen om met olieverf te schilderen, omdat dat het meest realistische effect geeft. En naast realisme geeft het ook het meest karakteristieke effect. Dus je kan er het meeste type rimpels of glans of heel fijn haar of grove stukken mee schilderen. Waardoor ik het persoonlijk het meest karakter vind op het doek. Ik geef mijn schilderij een moderne touch door de figuren die op het doek uitgebeeld staan de nieuwste fashion van de catwalk mee te geven. Ik schilder een teken bij de catwalk, bij de grote labels. En zo geef ik mijn schilderij iets moderns mee. Als kunstenares wil je graag uniek zijn, maar het meest belangrijke is emoties in een portret. Dus of het gevoel overkomt van de persoon, het karakter, de mood, de sfeer. De persoon moet niet alleen qua realisme van het doek spatten, maar ook qua karakter en gevoel.